yes, I'm having a good time, having a good time. I'm a shooting star leaping through the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I'm gonna go, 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 there's no stopping me. Welkom bij Loop TV, ik ben Maurice Pietersson en vanavond ben ik in Bleiswijk voor een 10 Engelse mijl bij atletiekvereniging De Kievieten. Nog even. En dan gaat de 1500 meter starten. Daarna de 4 Engelse mijls. En dan de 10 Engelse mijls. Daar ben ik. 7:30. Het is nu 26 graden. Strak blauwe lucht. Lekker. Maar dat wordt zweten. En we zitten hier vlak bij de Rottemeren. En Gerard zei het al, dat wordt een rondje Rottemeren. Nou, ik ben benieuwd, want het is een hartstikke mooi gebied. En ik heb er zin in. Dus nog een half uurtje wachten. Dan gaan we lekker knallen. Zo, het zit erop. Genoten, mooi gelopen hier. Bekende stukken gezien. Ooit is hier 30 kilometer gewandeld. Langs een wandeltocht. Prachtig. Achter mij komen ze nog binnen. Iets te vlot vertrokken met 3 jonge honden. Nou, die kon ik na 3 kilometer al loslaten, want die gingen veel te hard. En, maar ik kon ze wel een beetje in het oog houden. Ik had een goede warming-up van een atletiekvereniging uit. Ja, waar kwamen ze ook alweer eens vandaan? Zevenhuizen, ja. Leuk clubje, kon ik lekker meedoen. Goede warming-up. En op de 10 stond Bas Middendorp, fotograaf. Die wist mij het heugelijke nieuws te vertellen dat ik 3 minuten achter lag op de nummer 1. Dus dat was weer een goede motivatie om proberen te versnellen, wat niet gelukt is. Kwam de nummer 3 kwam steeds dichterbij, dus ik had nog stille hoop. Maar ook die kon weer versnellen op de 12, 13. Dus laat maar zitten. Uiteindelijk 4e. En ik denk, maar dan moet ik nog even kijken, in mijn leeftijdscategorie 45 plus. Denk ik dat ik eerste was. Maar goed, we gaan het zien. Hele dikke, zware medaille. Kievietenloop. Zomeravondloopje. Ja, midzomeravondloop. Genoten, heerlijk. Dus wie weet, volgend jaar weer. Dit was Loop TV. Tot de volgende keer.